Deze highlights worden u aangeboden door Expedia en PlayStation. UEFA Champions League sponsors. Diatta. Combinatie met Van Aken kan. Die kiest om terug te tikken. Sobol Diatta. En weer Van Aken. Nou, dat is een goede beweging. Het hoofd van Witsel. En Dennis net niet. En Lang neemt over. En afgeblokt. Misschien wel door Hazard die nog in de weg lag. Of anders Dennis. Nou ja, kijk. Club Brugge 2-3 keer met dreiging. En een goede schietkans voor Lang. Klein beetje meeval om in balbezit te komen. Maar Club Brugge op die manier ook in de wedstrijd. Mooie beweging van Diatta voorbij Meunier. Die keert nog wel gauw terug. Nog eens kappen. Voorzet moet stilaan gaan komen. En Matta niet. En Dennis ook niet. Sobol nog. En Matta niet. En weghalen Delaney. Weer een kans voor Club Brugge. Hij geraakt er niet echt goed bij. Opletten voor de tegenaanval. Kos, wat zeg ik, Dili haalt hem eruit. En even wachten, zegt Skomina, om eens te kijken of daar geen overtredingen zijn gemaakt. Prima actie van Diatta. Goeie voorzet, Mignolet met een handje erbij en de goal. Daar is hij al ermee, Hazard uitgerekend, hij doet het. Dat is geen al te beste tussenkomst van Simon Mignolet op die voorzet. Pan klaar legt hij hem voor Hazard. En bij de eerste gevaarlijke bal van Dortmund is het meteen prijs uitgerekend Thorgan Hazard. Ja, zat er met één handje wel bij natuurlijk. Echt pakken zat er helemaal niet in. Dan blijf je er beter helemaal af natuurlijk. Maar als je aan het komen bent, dan kan je je nog moeilijk inhouden. Wel een hele goede bal van Delaney en die bleef maar wegdraaien. Bleef te ver wegdraaien. Maar goed, als je uitkomt dan moet je hem hebben natuurlijk. Dus dat is een foutje. Opletten, want Haaland ligt hem erin. 0-2. Ja. Een flipperkastmoment voor de goal. En daar zijn ze al met de tweede goal. De onvermijdelijke Erling Haaland uit de kluts. Een goede corner. Van Reina was het. En nu gaat het ineens snel voor Dortmund tegen Club Brugge. Echte koppers. Alle Hummels en Tjaan er niet bij. Nou, nu Haaland die scoort op een hoekschop. Witsel was de man die hem voor de goal kopte. Kijk, daar ziet u het gebeuren. Tweede bal en derde bal. Telkens verloren. Eerste duel was nog oké. Tweede en derde mis. Mignolet nog wel tegengehouden, maar niet vastgehouden. En Brandt met Daoud. Meunier die altijd sprint, daar is hij. Oh, Diatta laat hem lopen. En Haaland voor de derde goal. Diatta. Zat weer aan de buitenkant. Dekt de zijlijn af. Dat is toch onwaarschijnlijk. Dat is verschrikkelijk verdedigd. Je ziet Meunier zo vertrekken. En voor de tweede keer al, Peter. Tweede keer dat hij aan de buitenkant bij Meunier zit. En je weet dat Meunier of buitenom gaat, maar heel vaak ook binnendoor. Kossounou gaf de corner weg. Mignolet zat maar half bij een voorzet. En Diatta stond te slapen. Voilà, 0-3. Sobol, geen kwaaibal. Maar niet tussen de palen. De goede tackle van Vormer, want Daoud was klaar om aan te leggen. En dan nu counter, al dan niet. Dennis sprint, balletje van Rits in de rug van Lang. En Dennis, mooie beweging, voorbij Meunier, nog eens kappen. En dan een safeje nodig van Burki.
dat zetten, maar dit is. Deze highlights werden u aangeboden door Expedia en PlayStation, UEFA Champions League sponsors.